Assalamualaikum broeders en zusters en welkom bij de laatste aflevering van Hajj Taki hier op onze Muslim Taki channel. Het is dus het einde van onze Hajj Taki series, ook het einde van het Eid al-Adha feest en het einde van een zeer bijzondere Hajj periode. Net zoals dat het geval was bij Ramadan, zullen wij de Hajj van dit jaar nog lang niet vergeten. Om onze Hajj-series af te sluiten, hebben we besloten om te praten met een vertegenwoordiger van een van de grootste moslimorganisaties in Suriname, de Stichting der Islamitische Gemeenten in Suriname, de SIS. Mag ik aankondigen de ondervoorzitter van de SIS, Pak Abu Zaid Noto Suwito. Pak Abu Zaid, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hoe gaat het met u, Pak Abu Zaid? Alhamdulillah, met de wil van onze schepper mogen we tevreden zijn, ja. Als ik het in één woord mag zeggen. Alhamdulillah. Al in deze bijzondere tijd. Sowieso. Ik wil u natuurlijk bedanken en ook de SIS bedanken dat zij willen participeren in dit vraaggesprek. En vooral als, laten we zeggen, de hekkensluiter van onze Hajj-series. De tijden, de omstandigheden zijn op zijn minst gezegd bijzonder, anders, uitdagend. Voordat we ingaan op onderwerp van gesprek, hoe heeft de SIS in het algemeen gedeeld, opgevallen de situatie met COVID? Nou, we hebben als organisatie natuurlijk meegewerkt aan de bescherming van onze leden en alle personen, individuen in Suriname, om te voorkomen dat er spreiding plaatsvindt en dat er besmetting plaatsvindt natuurlijk. Alhamdulillah. Ten aanzien van die pandemie COVID-19. Ja, natuurlijk is dat heel erg belangrijk. En we hopen natuurlijk dat de mensen die kijken dat allemaal in acht nemen. En natuurlijk wat de autoriteiten van ons verwachten, dat we dat zoveel als mogelijk uitvoeren. Goed, ons programma heet Hajj Taki, Pak Abu Zaid. En om een beetje dat in context te blijven, wanneer bent u voor het eerst geweest voor de Hajj? Nee, alhamdulillah, bij mij is het toch wat anders dan wat gangbaar is met de intentie vertrekken van het land en sect voor Hajj gaan. Wij hadden het voorrecht dat wij als studenten, dan praat ik over 1998, daar waren we 3 studenten die eigenlijk voor studie richting Saoedi-Arabië zijn gegaan op de Universiteit van Medina Munawwara. En dat was nogmaals 1998. En natuurlijk tijdens studie, bij Hajj-periode, kregen we vakantie en dan kregen we gelegenheid om de Hajj te mogen verrichten. En wij waren dan een groep van 3, daar heb ik over mijn persoon, Pak Ustadz Poniroen Citrosetiko en Pak Ustadz Hendrik Ahmad Toyib waren de 3 eerste studenten die richting Saoedi-Arabië mochten gaan om hun theologie-studie te mogen meemaken en uitvoeren. Dus dat was 1989, ja. Alhamdulillah. Ik ga een beetje in detail treden. U noemt de jaartal, het is de jaren 90. De meeste van de personen die ons volgen, de jeugdigen, die waren misschien nog niet eens geboren in die tijd. U bent niet alleen in dat jaar gegaan voor de Hajj. U bent ook in de gedwongenheid van ondervoorzitter van de SIS. En ook als ustad bent u ook gegaan als begeleider een paar keer in de jaren 2010, zoveel dacht ik. Heeft u veel verschil gezien ten opzichte van het eerste keer dat u bent geweest en de laatste keer dat u bent geweest? Laat me aangeven, qua huisvesting, accommodatie was het toen dan nog heel anders
de moskeeën waren nog niet voorzien van aircondition. En het was nog die standaard kleine Nabawi. En ook de uitbreiding binnen Mekka al-Mukarrama was nog niet als zodanig. Dus rondom de kleine moskee was nog heel veel kleine krampjes. Er was nog geen mall. Die bestond er nog niet in die jaren. Die Brindlewood Mall was er nog niet? Nee, zeker niet. En nog minder, die geweldige coffeeshop, die Starbucks, die soort zaken waren er nog niet. Maar in elk geval, vanaf onze studieperiode, elk jaar ontvingen we dan de groep van Surinamers en van Holland, van Surinaamse afkomst, die op Hajj kwamen, dat we begunstigd waren om hen te begeleiden in het hele Hajj gebeuren. En dan gingen we ze opvangen vanaf Mekka. En daar gingen we ze dan begeleiden, ook in Medina. En ook bij het bezoeken van de heilige plaatsen, wat we noemen Siaro. Dus dat was al die jaren wel gebeurd. En uiteindelijk in de jaren 2004 waren we in totaal met 16 studenten daar. Dus dan was het makkelijk om eigenlijk de groep Surinamers en de groep Hollanders te begeleiden. Alhamdulillah. Dus vanaf die tijd waren de groep ook een beetje begunstigd met de studenten die daar hun studie moesten verrichten. En dat zij tijdens Hajj-periode vakantie hadden en een helpende hand konden geven aan de Hajj-groepen vanuit Suriname en Nederland. Goed. Over de Hajj-groepen uit Suriname en Nederland gesproken. De SIS, de Stichting der Islamitische Gemeente in Suriname, die organiseert reeds jaren, sinds ik me kan heugen, de Hajj. En daarbij komt er heel veel bij kijken als organisatie. Als ondervoorzitter van de SIS, kunt u ons misschien een beetje vertellen hoe dat plaatje allemaal eruit ziet, wat er allemaal bij komt kijken wanneer we praten over het organiseren van de Hajj. Wanneer begint dat allemaal? Is het een maand tevoren, 3 maanden tevoren? Geeft u ons even een beeld daarvan. Oké. De bekendmaking voor inschrijvingen doen we direct eigenlijk na de terugkomst van de Hajj die was vertrokken, na terugkeer. En tot een zekere periode, een maand na Ramadan, hebben ze dan gelegenheid voor inschrijving. En nadien beginnen we de nodige voorbereidingen voor visumaanvraag en eventueel trainingen, begeleiding van de personen die eigenlijk richting Hajj willen gaan. En ik moet erbij vertellen, het is altijd zo dat we met partners werken in Holland die de Hajj organiseren, omdat wij als Surinamers niet beschikken over een licentie om Hajj-visum aan te vragen. Dus vandaar dat altijd een samenwerking moet geschieden met een Hajj-tour vanuit Nederland. Maar wat de SIS doet, is dat de partnerschap alleen geschiet op organisatorisch en logistieke gedeelte. Het religieuze gedeelte, dat doen wij zelf. Ja? Vandaar dat er steeds 1 of 2 groepsleiders meereist met de groep om de nodige begeleiding te verzorgen bij alle activiteiten van aanbidding of ibadah tijdens de Hajj. Dat is natuurlijk heel beknopt. Want ik wil aannemen dat, alhoewel u het zo makkelijk zegt, het toch best wel heel uitdagend is en heel veel werk is. En dat mensen misschien dat niet altijd appreciëren. Maar goed, als iemand die dat heeft mogen ervaren zelf, wil ik zeggen toch dat het geapprecieerd is wat de SIS daarbij doet. En eventueel ook de andere personen die dat organiseren. Maar het is best wel veel werk en het kan op momenten stressend zijn, wil ik aannemen. Nou, stress zijn is natuurlijk niet op de juiste plaats, omdat de Hajj gepaard gaat met natuurlijk veel overgave, veel offervaardigheid. En als basis moet je hebben natuurlijk geduld. Er is veel werk
Je moet visum aanvragen. Je gaat verzoeken doen aan verschillende jama'a of moskeeën ook in Holland die eventueel staan. Er zijn pas die geen familieleden in Holland hebben om hun de nodige garantie verblijf te geven. Dus dan doen wij ook een beroep. Maar tot nog toe, alhamdulillah, hebben we moskeeën, broeders en zusters in Holland, in Amsterdam, in Hoge Zand, die hun medewerking verlenen als het gaat om garantiestelling ten aanzien van hajgangers die eventueel geen relatie hebben in Nederland. Dus het lukt wel. Dus als we het goed begrijpen, Pak Oestad, vooral wanneer het gaat om de hajgangers vanuit Suriname, eigenlijk organiseren we 2 tours. Eentje naar Nederland voor een tijdje en dan van Nederland uit eentje richting Mekka en Medina. Ja. En, het is niet eigenlijk 2 tour. We samenvatten het als één geheel eigenlijk. Omdat de tour begint vanaf we de intentie maken vanuit Suriname. Dat we richting Saoedi-Arabië gaan om de Hajj te verrichten. Met een tussenstop van Holland. Ja, en omdat de nodige Hajj-visum daar bij de Saoedische ambassade afgehaald moet worden. En daaraan zijn nog natuurlijk wat regels aangekoppeld. Maar alhamdulillah, voor zover we weten, lukt het wel. En soms heb je wat hobbels en wat drempels. Maar het is nooit voorgekomen dat Surinamers dan vanuit onze organisatie is blijven steken in Holland en onverrichte zaken terug moeten naar Suriname zonder de Hajj te verrichten. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waarom we zo geïnteresseerd zijn in laten we zeggen, de organisatie van de Hajj van Oestad, is omdat we gaan richting wat actueel is nu. De Hajj is dit jaar beperkt tot, als ik het goed heb begrepen, zij, zowel Saudis als buitenlanders, maar zij die zich in Saudi-Arabië zelf hebben, zelf bevinden. En van het buitenland of buiten Saudi-Arabië mocht niemand dan de Hajj verrichten. Vanwege natuurlijk de COVID-19-pandemie. En dit is gebeurd, dacht ik, ergens begin maart. Hebben we dat gehad in Suriname. Of tenminste is de uitbraak een beetje gestart. Maar de CIS was al bezig met voorbereidingen. Hoe heeft dit alles, de voorbereidingen van de CIS voor betreft de Hajj voor dit jaar, allemaal beïnvloed? En wat is er allemaal gedaan? Nou, wat ik zei, de inschrijvingen, oftewel de registratie, geschiet direct na terugkomst van de Hajjgangers de afgelopen jaar. En natuurlijk hadden we al een aantal inschrijvingen. Als ik het goed heb, moet het in de buurt van 32 zijn. En we waren zelf al begonnen met de trainingen. En uiteindelijk hebben we gewacht tot het laatste moment, waarbij het ministerie van Hajj van Saoedi-Arabië bekend heeft gemaakt dat er geen Hajj-visa zal worden verstrekt aan buitenlanders. Dat ze dan de luchtruim voor dit jaar, als het gaat om Hajjgangers, sluiten. En dan hebben we dan bericht doorgegeven aan de geregistreerden voor dit jaar dat we het gaan annuleren. Het is vanwege onmacht. Ja. En ze zijn natuurlijk ermee akkoord gegaan met volle begrip, want ze kennen ook de situatie en ze weten wat de gevaren allemaal zijn. En ik denk dat dit jaar eigenlijk het ministerie van Hajj ook de nodige aanpassingen heeft gedaan qua regulering, ordening van hoe het Hajj allemaal veilig verricht zou moeten worden, denk ik. Gezien de beelden die we meemaken op YouTube en andere
dingen zien we dat toch zaken heel ordelijk en goed gereguleerd worden, zodat de besmetting niet makkelijk of vermeden kan worden, als ik het zo mag aangeven. Inshallah. Nee, ja, het treft ons allemaal. Natuurlijk zijn wij als moslims gewoon aan het feit dat we zeggen van alles laten over in de handen van Allah subhanahu wa ta'ala. Maar we blijven mensen en er zal vast wel ergens een beetje teleurstelling zijn geweest, als ik het woord even voorzichtig mag gebruiken. Hoe ja, tussen haakjes. Tussen haakjes. Hoe heeft, laten we zeggen, de SIS dat opgevangen ten aanzien van de personen die zich hebben aangemeld? Is er iets aan ze gezegd? Is er een bepaalde boodschap meegegeven? En over het algemeen, hoe zouden anderen die dit hebben mogen horen, dat de Hajj is beperkt, wat zou onze mindset moeten zijn wanneer we dat hebben gehoord? Hoe moeten we ons opstellen? Kijk, natuurlijk, na veel jaren te hebben gespaard, uiteindelijk de intentie maakt om naar Hajj te gaan. En dan moeten we het bericht aanhoren dat het helaas niet verricht kan worden. Is het natuurlijk in zekere mate een teleurstelling. Maar dit is dan, hebben we het zo verkocht dat het eigenlijk de eerste beproeving is. En wij geloven in de qadr van Allah subhanahu wa ta'ala. En wij maken plannen. Wa makaru, wa makarullah, wallahu khairul makirin. Is de beste plannen maken natuurlijk Allah subhanahu wa ta'ala. Dus met die overgave hebben we de hajjgangers toegesproken. En ze zijn ermee akkoord gegaan dat we niets anders konden doen dan de zaak te annuleren. En ze zijn gebleven als geregistreerde dan voor volgend jaar. Als zaken zich normaal voordoet, dat we volgend jaar dan de groep natuurlijk meeneemt en begeleidt, inshallah. Inshallah. Maar er is niet echt geklaagd van jongens, Sari, enzovoort, enzovoort. Nee, dat is het niet. De mensen zijn, zijn van overtuigd dat het moet zijn. Ja. Ik wil u dan wat dat betreft een anekdote meegeven van een van onze eerdere gasten, broeder Reddy van Zichem. Hij vergeleek de situatie met wanneer je bijvoorbeeld verlangt naar een stukje ijscream, maar je kan het nog niet krijgen en aan het eind, wanneer je het toch uiteindelijk krijgt, iets langer dan wat je wil hebben, dan is het dan is de voldoening iets meer dan wanneer je het origineel zou krijgen, misschien binnen een dag. En dan nu moet je een week lang wachten. In het geval, de Hajj is dit jaar niet doorgegaan. Maar wanneer het volgend jaar, inshallah, wel kan, dat de joy, de pret of gevoel van blijdschap veel groter zal zijn. Deelt u de mening ook? Is eigenlijk, het zou verschillen van individu tot individu. Hè? Hoe je het allemaal wil gaan meemaken, wat jouw overgave is ten aanzien van de voorbeschikking van Allah subhanahu wa ta'ala. En qua beloning, ja toch? Dat laten we natuurlijk ook over onze schepper Allah subhanahu wa ta'ala. Want stel je voor, voordat de Hajj volgend jaar begint, komt de persoon te ontvallen. Ik geef maar een makkelijk voorbeeld, toch? En dan zeg ik, de intentie is al gemaakt, de registratie is al voldaan, de trainingen zijn al gevolgd. En inshallah zal Allah subhanahu wa ta'ala natuurlijk degene die de oprechte intentie heeft gemaakt, natuurlijk de nodige beloning geven of schenken aan die persoon. Amen. Ik heb een bijzonder geval meegemaakt, als ik dat even mag aanhalen. Alsjeblieft. Dat was een groep vanuit Holland, familie Ibrahim. De persoon is een patiënt, het is een familie, broeders en zusters. En een van die broeders was een suikerpatiënt. En heeft zijn medicamenten in zijn koffervalies
in de bagage laten inladen. En hij kon zijn insuline dan niet inspuiten. En uiteindelijk gearriveerd in Jeddah was de persoon doodziek. En hij heeft het niet gehaald om de Hajj-ritueel te verrichten. Toch? Dat was dan al in Jeddah gebeurd. Hij is opgenomen in intensive care en kort daarna is hij komen te overlijden. In zo'n geval, inshallah, althans zo zien wij, of hebben we de gevoelens, de persoon heeft de intentie al gemaakt. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala zal het belonen. Wat we noemen de Hajj Mabrur, alsof hij de Hajj heeft verricht. Want we weten wat de Hajj is. Het is een zware vorm van aanbidding. Je verlaat je familie, je verlaat je bezittingen. Het kost allemaal geld. Fysiek is het hard zwoegen naar de verschillende plaatsen. Maar als de intentie daar is, is het natuurlijk oprecht. En wat verwacht wordt, is natuurlijk niets anders dan de grote beloning van Allah subhanahu wa ta'ala. Dat is het paradijs. En inshallah, degene die de intentie maakt, dan dat Allah subhanahu wa ta'ala daadwerkelijk hen het paradijs zal schenken, inshallah. Inshallah. Amin. Zo, en zonder dat we het weten, Paustat, zijn we al iets meer dan 35 minuten bezig. We gaan richting de 40 minuten. En dat is de format van ons programma. We kunnen natuurlijk uren, misschien zelfs dagenlang praten over de Hajj. Wat er allemaal logistiek moet gebeuren. Hoe COVID-19 allemaal de impact daarvan, dat het meebracht. Maar goed, we willen het voor deze keer hierbij laten. We smeken Allah subhanahu wa ta'ala natuurlijk dat binnen de kortste tijd, hij zijn huis daar in Mekka en Medina voor alle gelovigen overal ter wereld, maar in het bijzonder voor ons in Suriname hier weer openstelt. En dat zij die dan de Hajj zouden verrichten dit jaar, dat mogen Allah subhanahu wa ta'ala hun volgend jaar al inshallah weer uitnodigen. Amin. Allahumma. Inshallah. Inshallah. Dan heeft u dan de gelegenheid. Ja? Heeft u de gelegenheid om heel kort dan een sluitstuk of een afsluitingszegje te doen aan onze kijkers en luisteraars. En dan gaan we dan ons gesprek voor vandaag afsluiten. Laat me dit aangeven. Wij als studenten en als begeleiders die vaker de Hajj heeft mogen begeleiden en verricht, is elk Hajj een andere ervaring. Toch? Ook met iedereen is dat zo. Ondanks de zware verrichtingen die we moeten gaan doen, ja, de nodige bezoeken die we moeten gaan afleggen. Het is altijd een heimwee. Als je eenmaal een keertje de Hajj hebt verricht, is het altijd een heimwee om voor de tweede keer, voor de derde keer en noem maar op te gaan. Want je hebt het zelf al meegemaakt, hoe mooi, hoe geweldig, hoe groot het allemaal is en wat voor gevoelens je allemaal meemaakt om daar te zijn op de twee meest heilige plaatsen van onze schepper Allah subhanahu wa ta'ala. Natuurlijk met deze nieuwe beproeving, als ik het zo mag aangeven, de pandemie COVID-19, zal er eventueel regulering plaatsvinden. Kan zo zijn dat er misschien nog de eerstkomende jaren nog beperkingen zullen plaatsvinden. Maar dat gaat meer gelden voor moslimlanden waarvan de percentage moslims hoog liggen. Bijvoorbeeld Indonesië, die komt met een aantal van 250.000. Maar ik denk voor Suriname, die nog geen 100 personen telt om te vertrekken om de Hajj te verrichten, dat dat niet gaat gelden als het gaat om beperkingen. Maar inshallah, we hopen dat de groep dit jaar de Hajj volgend jaar mag verrichten. En dat ook de aantal vermeerderd wordt. En we hopen dat elk moslim of moslima in Suriname de intentie maakt en dat Allah subhanahu wa ta'ala hen de gelegenheid geeft om eens
toch wel het meest heilige stad Mekka al-Mukarramah en Medina te mogen aanzien om de hajj te verrichten, inshallah. Amin. Alhamdulillah, En Ustad. Ja, gaat u door? nee, wat ik wil aangeven, dat is wat ik zei, het is een kwestie van geduld en opoffering van op allerlei gebieden, net wat ik aanzei, familie, financiën en noem maar op. En dat is hem. Laten we toch Allah subhanahu wa ta'ala vragen om die leiding, die wijsheid en kracht om ons daar naartoe te mogen begeleiden, inshallah. Inshallah. Amin, ya Rabbi. Amin. Pak Abu Zaid, ik wil u dan bedanken dat u heeft willen participeren namens de SIS aan ons vraaggesprek. Er is nog heel wat te doen voordat de situatie zich normaliseert. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala het voor ons allemaal vergemakkelijken. En inshallah de volgende keer dat we spreken, dan kan dat iets face-to-face, kunnen we weer de handen schudden en de brasa's geven en genieten van elkaar gezelschap, inshallah. Wat betreft dit, dat is dit. Geachte broeders en zusters, kijkers, luisteraars, nogmaals de laatste aflevering van Hajj Taki, of onze Hajj Taki series. We hebben geprobeerd om met deze series u toch nog betrokken te laten zijn binnen, laten we zeggen, het Hajj gebeuren, ondanks wij niet fysiek daar mochten zijn in Saudi-Arabië. En inshallah kunnen we dan praten dat we dan de Hajj weer kunnen doen het volgend jaar al. Voor de Muslim Taki Channel, de Hajj Taki series, ben ik Sofan Casto. We hopen u binnenkort weer te voorzien van andere content en andere onderwerpen. En we hopen natuurlijk weer de medewerking en participatie te krijgen van Ustad Abu Zaid en anderen, inshallah. En dan voor Ustad Abu Zaid wil ik u allemaal nogmaals groeten met assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.